Goeiedag, welkom. Leon. Hoi, Rens, aangenaam. Hoi. Hoi, Leon. Bart. Welkom. Dit is onze jury. Je hebt een minuut, en ook werkelijk niets langer dan een minuut om te pitchen. Heel duidelijk. Succes. Dankjewel. Goeiedag. Is er in een wereld waar het een oerwoud is aan websites met dagaanbiedingen nog plek voor de underdog? Zou het niet geweldig zijn, een website die onbekende deuren op een aangename manier opent? Een wegwijzer die je even toerist laat voelen in eigen stad. Social Deal zet iedere dag een populair bedrijf in het zonnetje, waardoor hij de consument een interessante deal op een presenteerblaadje voorschotelt. Social Deal is een interessante speeltuin voor ondernemers die in letterlijk 24 uur in aanraking willen komen met honderden nieuwe consumenten. Wij onderscheiden ons door een compleet after-sales traject aan te bieden voor onze partners. Waarbij service geen aparte afdeling is, maar aandeel is van onze hedendaagse bedrijfsactiviteiten. Social Deal, een groot platform waarbij zowel de grote ketens als de kleine kruidenier bij u om de hoek volledig in de spotlight staan. Dank jullie wel. Dankjewel. Keurig zelfs binnen de minuut. Dankjewel. Angelique. Wat is de reden waarom dat men voor deze naam heeft gekozen? Social Deal, het sociale, samen nieuwe dingen ontdekken in je eigen stad. Rens haalt er mooi aan, je even toerist voelen in eigen stad. En we stimuleren ook dat anderen met elkaar leuke nieuwe dingen gaan doen in hun eigen stad. Helder toch, Angelique? Ja. Willen jullie deze website puur en alleen voor Maastricht blijven inzetten? Ja, we merken wel dat de kracht van het concept is de hyperlokale focus. Bedrijven krijgen nieuwe consumenten binnen uit hun eigen stad, potentiële vaste gasten. We hebben hetzelfde concept ook in de regio Parkstad inmiddels gelanceerd onder de naam Parkstad Deal. Bewust ook weer gekozen voor een andere naam, zodat ook daar de hyperlokale focus weer tot zijn recht komt. Hoe verdienen jullie je geld en hoeveel heb je al verdiend? Want ik begrijp dat jullie al bezig zijn. Ja, we zijn 8 maanden bezig nu inderdaad in Maastricht. Wij verdienen ons geld op succesbasis, letterlijk no cure no pay. En wij houden een kleine commissie in per verkoop die wij genereren voor onze partner. En de verkoop is dan een reservering? Nee, mensen hebben 24 uur de tijd om de deal van de dag te kopen. Ze moeten dan kopen, ze krijgen een voucher en die kunnen ze in de opkomende 3 tot 6 maanden inleveren bij onze partners op momenten dat hun uitkomt. Ja. Het hyperlokaal maken, beperk je dan niet juist door het alleen maar de populatie van nu bijvoorbeeld Maastricht, nog geen 100.000? Je maakt het juist krachtiger door een hyperlokale focus. 1 op de 6 Maastrichtenaren is inmiddels aangesloten bij Social Deal. Dus het is een bekend marketinginstrument voor ondernemers in Maastricht. En hetzelfde concept zoals we nu ook hebben uitgevoerd in Parkstad, kan je in andere steden neerzetten, mits je de lokale focus behoudt. En daardoor beperk je eigenlijk helemaal niet. Ik begrijp dat jullie concept inmiddels al landt in de markt. En ik ben benieuwd hoe jullie toekomststrategie eruit gaat zien. Ook in termen van dat jullie moeten mensen bezoeken om ze daadwerkelijk te overtuigen. Klopt, we komen graag altijd bij de ondernemer over de vloer. Gewoon puur ook om een kennismaking te maken. Ja. De groei in ons bedrijf houden we altijd in acht dat we wel de persoonlijke touch, de service, altijd op de voorgrond hebben staan. Maar dat hoeft niet per definitie te betekenen dat het ook je groei stremt als het ware, of tegenhoudt. Dat betekent wel dat je heel snel meer personeel nodig hebt. Ja, in Maastricht hebben we nu 1 iemand fulltime in dienst. Voor Parkstad zitten nu aan te komen, de sollicitaties lopen. En van daaruit kijken we hoe het verder gaat. Met, zoals Rens zei, behoud voor de persoonlijke touch, wat ons zo uniek maakt. Dank jullie wel. De jury gaat een paraat. Graag gedaan. Dank je wel. Jullie ook. Dank je wel. En, hoe ging het? Hoe ging de pitch? Ik heb er een goed gevoel over. Het was wel even lastig, de spits afbijten. Maar het punt duidelijk kunnen overbrengen. En ik vond ook erg geïnteresseerde vragen als het ware van de jury. Dus ik ben wel tevreden, zeker. Ja, ik denk dat het op zich een werkend concept is, dat bewijzen ze. Maar de vraag is inderdaad in hoeverre het zich blijft onderscheiden van al die andere concepten. In hoeverre ze zich kunnen meten met de Groupons, met de, die dagdeal sites. Het wordt natuurlijk een geweldige race van allerlei bedrijven die dit ook willen. Dus hoe blijf je op kop? Het innovatieve mis ik. Ja, weet je wel.